Ja, gaat hartstikke lekker, hè. We hebben net weer een nieuwe single uit voor carnaval. En we zijn lekker druk, joh. We blijven maar aan de gang. We blijven maar speren. Ja, we hebben inmiddels ook een album uit dan. Maar hoeveel singles? Ik denk, ja, 11, 12 singles. Johan, ik durf het echt niet. We zijn echt de tel kwijt. Maar jullie hebben ook al wat carnavalsprijzen gewonnen, hè? Ja, zeker. We hebben sowieso bij Omroep Brabant hebben we de eerste prijs gewonnen. En sowieso dingen we altijd wel mee op al die radiozenders. Dus dat is wel heel erg leuk. Ja, daar doen we toch wel een beetje voor ook, hè? Toekomstplan, wij blijven gewoon lekker gezellig muziek maken. Zolang de mensen het leuk vinden. En vooral, dat vind ik het belangrijkste van allemaal. Zolang wij het zelf heel leuk vinden. En nu hebben we enorm veel lol met elkaar, Johan. En de optredens krijgen telkens hele leuke, goede responsen. We worden overal uitgenodigd. Alle tv-zenders. Carnaval, veel optredens. Ja, waar wil je nog meer? Daar doe je het voor. Als dat blijft lopen, dan blijven we lekker bezig met z'n allen. In de bus dan zeggen ze altijd van, als ik het interview doe, jullie zijn het gewoon altijd met mij eens. Want anders dan pleur ik jullie zo de band uit. Dus. Maar zo hoort het gewoon, of niet dan? Ik ben toch het middelpunt. Voornamelijk inderdaad veel plezier maken. Mensen entertainen. Daar gaan we voor. Ze moeten het gewoon vertellen. Nu op tv. Ja, ik weet niet of jullie daarop zitten te wachten. Maar er was inderdaad een fan. En die wilde heel graag mijn gedragen lingerie hebben. Nou ja, weet je, ik heb het maar niet gedaan. Ik heb het maar even alles bespaard. Want ik denk, dat postorderbedrijf gaat dat niet goed vinden, denk ik. Ik denk dat het sowieso klanten gaat kosten als ik dat soort dingen moet gaan doen. Wat ben jij eigenlijk stil? Normaal lul je ook altijd wat meer, Johan. Oh, gaat het om mij? Het gaat om mij. Weer om jou.